Hoofdstuk 6 is de voorbereiding op het huwelijk. Het is het derde deel van de 3 hoofdstukken over broeder en zusterliefde. Zo, wat zullen we hieruit leren? Ten eerste willen wij onze bewust zijn van het belang van het huwelijk. Hoe belangrijk het huwelijk is. Toch? We willen die vergroten, onze kennis. En hoe wij, allen als jongeren die nog niet gehuwd zijn, het best kunt voorbereiden. Verder benadrukt de voordelen van platonische, dat is de broeder- en zusterliefde, welke inhoudt de niet-seksuele liefde. Ja, dus de zuivere liefde met een diepe vriendschap. Geen enkel gevoelens van seksueel. Het verduidelijkt verder waarom liefde en huwelijk samen moeten gaan. Dus als je in huwelijk bent, als je getrouwd bent, heb je liefde nodig. En als je liefde hebt, moet het in een huwelijk zijn. We zullen daar daarna straks meer op gaan. Zo, om ergens goed in te zijn, moet je je voorbereiden, nietwaar? Zoals het voorbereiden op je examens, je toets, je repetitie of een jobinterview of je carrière. Zo nu, hoe bereid je je dan voor op het huwelijk? Ja, veel mensen denken dat de belangrijkste factor om een succesvol huwelijk te hebben, is om een goede carrière. Wat een goed betaalde baan betekent. Dus we need money, we need financial. Dat is gedeeltelijk waar. Maar een goed huis hebben, dus genoeg geld hebben, zorgt niet altijd voor een succesvol huwelijk. Kijk maar, het plaatje is een goed voorbeeld. Vele huwelijken situeren dat er altijd wat conflicten zijn, tegenstrijdigheden. Men gaat niet akkoord met bepaalde dingen. En wie leidt eronder? Wij als jongeren, kinderen. We begrijpen niet waarom zulke dingen. We hebben een goede huis. We hebben financieel, mijn vader en moeder werkt. We hebben geen eten tekort. Maar waarom wordt er echtscheidingen? Zo, de betekenis van huwelijk is namelijk het duurzaam samenleving van man en vrouw. Na een bepaalde burgerlijke, luister maar, burgerlijke en godsdienstige plechtigheden. Verder is huwelijk toch een sociaal erkende en goedgekeurde seksuele verhouding tussen 2 volwassen individuen. 2 volwassen individuen, man en vrouw. Oké? Zo, daarom moet de liefde in een huwelijk gebeuren. Daar gaan we verder op. Iedereen wil zo'n familie hebben. Dus jullie jongeren zijn hier vandaag. Niet eens misschien denken dat ik heb geen plannen, ik heb geen droom om in het huwelijk te gaan. Ja, maar kijk naar zo'n mooie foto, een plaatje. Ja, wij zijn geboren uit onze moeder en vader. Zo, goede huwelijken hebben meer nodig dan alleen geld. Wat is de beste manier om je voor te bereiden op een succesvol huwelijk en vooral een liefdevolle gezin? Daar willen we over praten. Wij als IAYSP hebben 2 fundamentele criteria. Dat is namelijk, dat kleine haartje daar, dat is kinderliefde. Dat is de eerste sfeer van de 4 sferen van liefde. Ja toch? Kinderliefde, broederliefde, zusterliefde, echtelijke liefde en ouderlijke liefde. Dat zijn de 4 sferen, zoals ik in de eerste slide heb gewezen. Zo, wat is kinderliefde? Kinderliefde is voornamelijk leven voor anderen. Leven ten bate van anderen. Waarom? Omdat als kind onze ouders voor ons leven. Totaal, 100%. Ja, toen we opgroeien als kind, als baby, we huilen midden in de nacht. Mama staat op om ons te voeden. Zo, wij zien dat onze ouders helemaal totaal voor ons leven. En daarom leren wij om te leven voor anderen. En de eerste persoon die ik moet leven voor anderen is mijn ouders. En daarvoor worden we geleerd de deugden zoals absoluut gehoorzaamheid,
en kindervroomheid. Zo, er wordt vaak gezegd dat het gezin, de familie, ja, de school van liefde is. En dat is zo, dat is werkelijk zo. Zo, de ontwikkeling van ons hart. Wat is ons hart? Ons hart is ons vermogen om lief te hebben. Is een levenslange reis en elke stap draait om gezinsrelaties. Daarom zijn we altijd blij als we nog kunnen leven. Toch? We vragen altijd, hoe gaat het? Goedemorgen, gaat alles goed? Ja, dat is een manier om ons hart te gaan ontwikkelen. De tweede criteria om een succesvolle huwelijk te hebben en de voorbereiding te treffen is namelijk de broeder- en zusterliefde. Wat houdt dat in? Dat houdt in de seksuele reinheid behouden. Dit is de beste voorbereiding op een succesvol huwelijk. De puurheid. Zo, broeder- en zusterliefde hebben als oorsprong dezelfde ouder. Onze ouders hebben hun ouders, dat zijn onze grootouders, oma en opa. En als het zo verder gaat en in de geschiedenis doorgaat, dat zie je dat we in de belanden bij onze eerste menselijke voorouders. Dat is Adam en Eva. En Adam en Eva, ouders, is God. Zo God is onze universele ouder. En daarom is ook een gemeenschappelijke liefde. Zo, broeder- en zusterliefde leert ons bij de vorige sessies, diegenen die aanwezig waren en volgen, en ja, hopelijk vergeten jullie het niet. Broeder- en zusterliefde leert ons om te offeren. Ja, we offeren onze liefde voor onze broers en zusters die we hebben geleerd als kinderliefde voor onze ouders. En vooral verantwoordelijkheid te nemen. Dat is zeer belangrijk. Wij moeten verantwoordelijkheid nemen. Verantwoordelijkheid van die liefde tussen broers en zusters om onze broers en zusters te beschermen. Te beschermen van emotioneel, lichamelijk en vooral seksuele reinheid te behouden. Wanneer ik praat over broers en zusters, gaat ver. Niet alleen degene die met dezelfde DNA, dezelfde ouders hebben, maar ook onze broers, ik bedoel nicht en neefjes en verre nicht en neefjes. Ze zijn ook onze broers en zusters. En daardoor gebaseerd op de kinderliefde en broeder- en zusterliefde, dan hebben we de echtelijke liefde. Dat ontwikkel je wanneer je in het huwelijk bent. Zo, huwelijk is trouw. Trouw binnen het huwelijk. Betekent leef in het belang van je partner. Dus als u goed hebt gezien dat kinderliefde gebaseerd is op leven ten bate van anderen, is gaan ontwikkelen naar broers- en zusterliefde die leven voor elkaar. En broers- en zusterliefde is verder gaan ontwikkelen in de echte liefde om trouw te zijn binnen het huwelijk. Zo je leeft absoluut voor je liefdespartner, voor je vrouw, voor je man. Absoluut. Dit zal dan zorgen dat jouw huwelijk succesvol zal zijn. In termen van behoud van zuiverheid, seksueel puurheid, wil niet zeggen helemaal geen seks hebben. Of geen seks voor altijd. Maar het is wacht. Wacht tot het huwelijk. Nogmaals, huwelijk is het duurzaam samenleven van man en vrouw. Ja, na een bepaalde burgerlijke en godsdienstige plechtigheden. Want in een huwelijk maak je huwelijksgelofte voor elkaar, niet waar? Zo waardoor dat een sociaal erkende en wordt goedgekeurd om een seksuele verhouding te hebben tussen mama en papa. Waardoor er kinderen, nieuw leven wordt gebracht. En zo groeit onze natie, een uitbreiding van de maatschappij. Zo de vraag is, waarom moet ik wachten? Dit is namelijk onze boodschap van vandaag. Ja, we moeten wachten en onze puurheid behouden. Eén, omdat alle religieën het onderwijst dat seks voor het huwelijk verkeerd is of buiten het huwelijk verkeerd is. Ja?
seksuele zelfbeheersing creëert goed karakter. Dat is ook wat ik wil meegeven. Moet onze kunnen beheersen. Ja, vanaf 12e jaar, jongeren, tieners komen in de tijd van puberteit. En die fase is een heel moeilijke fase, omdat onze emoties, onze hormonen veranderen en we voelen aangetrokken door de andere seksen. We willen seks hebben, omdat we zijn zo gecreëerd. Maar het belangrijke is dat we ze moeten beheersen. Waarom? Omdat wij een goed karakter moeten gaan ontwikkelen. Anders gaat het fout. Er zijn veel voorbeelden al. Straks komen we daarop terug. En verder moeten we wachten en onze puurheid behouden. Onthouding van seksueel verkeer voor het huwelijk is het veiligst. Ja? Dus eigenlijk, om een seksuele relatie te hebben, moet je getrouwd zijn. Dat is mijn boodschap. Waarom? Omdat dat het veiligst is. Ik ga straks verder uitleggen waarom het veiligst is. En als laatst wil ik zeggen dat reinheid is de beste voorbereiding om trouw te zijn in het huwelijk. Dat woordje trouw, ja, verantwoording nemen voor elkaar. Trouw, niet uitlopen. Dus als we van jongs af leren om te beheersen en de reinheid te behouden, dan wordt je huwelijk succesvol. De meeste mensen zouden willen wensen dat ze hadden gewacht. Ja, hadden liever gewacht. Dit is een studie van Greg Bayer, ja, en is een boek daar en mensen van in Amerika. Zegt dat 73% van de 12-jarigen en 14-jarigen, tussen 12 en 14, die seks hebben gehad, ja, wensten dat ze het niet hadden. Ja, 90% van de volwassenen wensten dat ze later in hun leven seksuele activiteit hadden geïnitieerd. Verder, wat zijn de gevolgen van seks voor het huwelijk? 1. Je verliest je focus. Wij als jongeren, tieners, studenten en youth for student, for peace. Ja, voor peace. How can we create peace? Hoe kunnen we vredig met elkaar leven? Hoe kunnen we verder succesvol zijn? Is dan om onze puurheid te behouden. Ja, we verliezen onze focus. De nadruk moet gelegd worden op studies. Ja, en carrière. En gehoorzaamheid vooral aan onze ouders. Want dit is onze deugd als kind die we hebben geleerd. Want onze ouders opofferen zoveel voor ons. En ze wensen het beste voor ons. Ze willen ons zien dat we gelukkig zijn, ook in onze huwelijk. En natuurlijk verwachten ze nakomelingen. Ze willen ook oma en opa worden. Dus ze investeren in ons door ons te sturen naar school. Dus je verliest je focus. Ten tweede, het is zeer verwarrend. Ja, seks voor het huwelijk ja, geef je partner meer om jou of om seksuele genot? Luister, geef je partner meer om jou of om seksueel genot? Dat is seks voor het huwelijk. Is het ware of valse liefde? Meestal zie je, wanneer men niet getrouwd zijn, of vooral bij de jongeren, ja, als men vrijheidsseks doen, seks met verschillende partners. Hoe doen wij het? Stiekemtjes. Zeggen je aan je ouders dat je wil gaan seksen? Nee. Dat zie je al, is het teken dat het valse liefde is, dat het niet goed is. Daardoor kan het niet tot geluk leiden. Dus je ervaart niet gelukkig. Want je denkt, ik gevoel binnen in mij, het is niet goed. Ja, hoe ga ik doen? Wat ga ik zeggen? Zal de haast van seksuele genot langdurig zijn? Waar is de verplichting? Bijvoorbeeld als plotseling door die relatie, 12 jaar, 15 jaar, 15, 16, je wordt zwanger. Wat gebeurt er? De meeste jongens rennen weg, want ze kunnen de verantwoordelijkheid niet nemen. Er is geen verplichting. Er is geen, bij een bruiloft, bij een trouwen, hebben we dan verplichtingen. We beloven elkaar voor elkaar te zorgen. Slechte of goede tijden. Ja? Door seks te hebben voor het huwelijk, de slechte zijde is dat je minder voorbereid bent. Het huwelijk, nogmaals, is een openbare verbintenis om, luister,
onvoorwaardelijk lief te hebben. Onvoorwaardelijk. Seks voor het huwelijk mist. Het mist de publieke betrokkenheid. Ja, dat betekent dat je familieleden het land niet erkent. Ja, wanneer je trouwt, ga je naar CBB, je tekent je huwelijksakte. Dus het is erkend, trouw. Het probleem van vandaag, ja, hebben we dan de populaire cultuur. Die zegt, ach, doe het gewoon. Want iedereen doet het, toch? Doe het maar gewoon. Maar met een argument, maar wees veilig, hoor. Wees veilig. Zo, wat betekent veilig? Voordat het veilige seks werd genoemd, vandaag noemen we het veilige seks, door om een condoom te dragen, ja, werd het vrije seks genoemd. Ja, heel lang in de jaren 60, 70, ja, werd het vrije seks genoemd. Maar toen seks buiten het huwelijk werd genomen en ten onrechte als vrij werd bestempeld, was er een duidelijke toename van, zoals seksuele ziektes, seksuele overdraagbare ziektes. Dat komt vanwege, men zegt, is veilig vrije seks. Dat betekent, we kunnen seksen hier en daar, overal. Weet je, om onze seksuele verlangens te bevredigen. Zonder verbintenissen, zonder verantwoordelijkheden. Ziet men dat er AIDS is te komen ontstaan. Virus, HIV en andere overdraagbare seksuele aandoeningen. Zo, omdat er een toename van deze seksuele ziekten zijn en vooral ook ongewenste tienerzwangerschappen, ongewenst omdat het niet gepland is, en het emotionele trauma van gebroken harten. Wat gebeurt er wanneer je als kind 12 jaar, 14 jaar zwanger wordt? Of je wordt besmet met HIV-AIDS-virus. Zo, deze problemen werden gezien als medische of emotionele problemen, maar niet als morele problemen. Zo daarom werd er een valse oplossing gegeven, ja, een valse oplossing. En ze zeggen, vrije seks werd dan doorverkocht als veilige seks. Zo het betekent, draag een condoom en heb de toestemming van je partner. Wij van de IAYSP Jongeren en Student for Peace zeggen, kijk, luister, wat is veilig? Wat is veilige seks? Omdat mijn partner toestemming geeft en ik een condoom draag, dat geeft het initiatief dat je door mag gaan. Ik ga met 1, ik ga met A, dan ga ik met B morgen. Zo, het herhaalt zich. Dus dit is een valse oplossing, een valse boodschap van die vrije seks om door te gaan om veilige seks. Dit is een rapport, ja, uitgegeven in 2015 door het ministerie van Gezondheid in Suriname ten aanzien van de AIDS-respons. Hier zijn een paar grafieken vanaf 2000 tot 2013. HIV-cases, dat betekent AIDS-gerelateerde geïnfecteerde. Man en vrouw. Blauw is man, rood is vrouw. De volgende grafiek zal meer duidelijkheid geven. Kijk hier. Zelf kinderen beneden de 5 jaar, 222 besmettingen. Vanaf 6 jaar tot en met 65 plus zijn er mannen zowel vrouwen besmet. De hoogste besmettingen zijn de jeugdigen vanaf, ja hier geschat 15 tot en met de 40 jaar. Waarom? Ze zijn te actief met vrije seks hier en daar. Denkende, ja, dat dragen met condoom je veilig stelt. Verder zie je ook dat er kinderen worden geboren, baby's, met AIDS, omdat de moeder besmet is. Ik wil nog verder aantonen door deze feiten, door de onderzoekingen van het ministerie van Gezondheid, Volksgezondheid van Suriname, dat de jeugdigen van Suriname tussen 5 en 25 jaar, wanneer ze seks hebben of seks hebben gehad, zijn er bij de mannen 36% die nooit
een condoom dan dragen. En 84% van de vrouwen nooit een condoom dragen. Sommige 33%, vaak maar 10% en always ja, 3%. Zo hier zie je dat de valse boodschap, het is werkelijk vals. Maar tijdens de relatie gebruikt men het niet. Maar al gebruikt men, waarom is er dan stijging van de AIDS-HIV-besmettingen? Behalve dat, door HIV-AIDS kan je ook sterven. En hier zijn in het geel aangegeven vanaf 2004 tot 2013 dat er ja, in 2013 alleen 473 besmettingen zijn en 89 daarvan zijn te komen overlijden door AIDS. Vrouwen 35, mannen 54. Zo, met dat mede wil ik dan aantonen dat veilig tussen aanhalingstekens, voor wie is het veilig? Ja, de zogenaamde veilige seks gaat meestal over zelfbescherming. De focus is echt om mijzelf, niet je partner, niet de anderen. Terwijl wij vandaag hier leren dat wij geboren zijn, we leven ten bate van anderen. Zo, ja, het beschermen wie? Mij van ziektes, zwangerschappen en geen beschuldigingen? Laten we eerlijk zijn. Zelf met de toestemming beschermt veilige seks het hart niet. Lieve mensen, jongeren, studenten van Suriname. Ja, het beschermt het hart niet. Want je denkt, joh, een meisje loopt mee, een boy loopt mee. Dus een relatie nou, ik niet panamima. Ja, morgen ga je naar school, je ziet hem weer en dan gaat hij met de andere. Is dat ware liefde? You know, is dat wat wij voor leven? Is dat je droom? Zo, om te zeggen, ik zal me niet gekwetst voelen of gebroken van hart als we splitsen, is gewoon niet waar. Het opsplitsen is een domper. Meer op het punt, ja, veilig voor wie? In hoeverre beschermt veilige seks mijn familie? Dat is het. Hoe beschermt het mijn familie? En mijn toekomstige familie of mijn samenleving en zelf Suriname, mijn natie. Hoe zal het beschermen? Als iedereen erop gaat om veilig, om ja, vrije seks te gaan doen. Buiten een huwelijk. Zo een boodschap is, veilige seks is helemaal niet het veiligst. Het concept van veilige seks geeft een valse, onjuiste gerichtbeeld van het moraal. Ja, waar veilig zijn belangrijk is dan getrouwd zijn. So dat betekent, daarom wil men zeggen, ja, je hoeft niet te trouwen hoor, want je kan het doen. Buiten het huwelijk, mijn mensen, is seks moreel en ethisch verkeerd. Waarom? Bedenk dat de bereidheid om te offeren voor anderen goed is. Ja? En seks buiten het huwelijk of voorafgaand aan het huwelijk, hoe veilig ook, is er geen specifieke aangekondigde publieke verbintenis om offers te brengen voor de ander. So, in het huwelijk is er de bereidheid om offers te brengen voor elkaar. Het is vooraf. Dat zijn de huwelijksgeloften. Dus in plaats van veilige seks, ja, zoals we eerder hebben gesproken, condoom dragen of noem maar op, alle andere dingen. Waarom niet veiligste seks? Ja, wij, dominee Revensomimoen, noemen het absoluut seks. Ja, veiligste seks is samengesteld, gaat gelijk of is gelijkwaardig in het huwelijk. Ja, daar gaat onze hoofdstuk, onze 16. Zo, veiligste seks vindt plaats in het huwelijk. Ja, zo binnen de banden van het huwelijk, dat is het veiligste. Zo, punt uit, punt uit. Seks is de meest krachtige menselijke emotie. Het is bedoeld om twee mensen
ja, man en vrouw samen te binden, luister, in een onverbreekbare band van liefde. Zo, daarom zijn we blij, we zien als huwelijken en bruiloften, ja, hun jubileumjaren vieren. Waarbij CBB, ministerie van Binnenlandse Zaken, thuiskomen en hun, ja, appreciëren wanneer ze 50 jaar getrouwd zijn, 80, 60, ja. Zo, punt uit. Dat is het moraal. Zo, het is bedoeld om twee mensen samen te binden in een onverbreekbare band van liefde. Dan, in de veiligheid van een liefdevolle tweeoudergezin, verwekken ze en voeden paren kinderen op. En dat brengt een goede samenleving voort. En dat brengt een goede maatschappij voort in Suriname. En daar hebben we dan minder sociale, economische problemen. In elk land dan. Zo, wat als je een fout hebt gemaakt? Ja, je wist niet van deze educatie en ja, bewustzijn. Goed, het goede nieuws is dat jij, ja, een nieuwe start kunt maken. En toch kunt profiteren van een pure levensstijl. Het is nooit te laat om een nieuw begin te maken. Dat is ook onze boodschap. Wij als IAYSP ondersteunen dat. Ja, dus samen, wij als jongeren gaan ervoor. Om samen te poweren. Om toch de puurheid, ja, te behouden en pure levensstijl. Houd aan je één partner en maak plannen voor het huwelijk. Zo, maak je geen zorgen over het verleden. Ja? Wij zijn hier om niet te beschuldigen of te oordelen of de schuld te geven. Kijk naar het leven door het vooruit. Ja, door de vooruit, niet de achteruitspiegel. Wat je verleden ook is. Je hebt een vlekkeloze toekomst. Oké? Zo, als je met iemand moet praten, spreek het dan. Eerst met je ouders, als het niet kan, met het adviseur of religieuze leiders in je religie. Of bij ons, wij als IAYSP Suriname in samenwerking met de andere organisaties, hebben we speciale programma's. Ja, we noemen het ook Pure Love. Samen kunnen we het maken, die vlekkeloze toekomst. Want jullie hebben een droom, nietwaar? Droom om een goede baan te hebben, droom om je carrière, je universiteit, je diploma te halen. Droom om je ouders blij te maken en vooral jijzelf gelukkig. Dus wij kunnen het samen doen. Zo, voor diegenen die hun puurheid tot nu toe hebben behouden, zeg ik, bescherm het met je leven. Want het is een heilig geschenk, ja, een heilige geschenk van God, die gekoesterd en vereerd moet worden voor het bouwen van een goed karakter, een liefdevolle familie. Toen ik opgroeide en ik hoorde van in mijn tienerjaren op school, op de middelschool, er is iets, was ik zo bang dat ik besmet kan worden. En het is veilig omdat ik wist, ik kan alleen besmet worden wanneer ik een seksuele relatie ga. Zo waardoor ik dan zeg, nee man, niet voor mij. Zo, nu de vraag. Wat willen jullie? Liefde of huwelijk? Het gebruikelijke antwoord, vooral van jonge mensen, is liefde. Het is niet hun schuld helemaal om die antwoord te geven. Want een populaire cultuur vertelt ons dat we alleen liefde nodig hebben. Zolang je aan de filmen kijkt, zie je ze. Ja? Kussen gewoon, buiten natuurlijk, zijn niet eens getrouwd. Kussen, boyfriend, girlfriend, handen pakken, strelen, vasthouden. Of zelfs in de literatuur. Oké? En ook in de muziek wordt deze boodschap naar voren gebracht. We hebben alleen liefde, liefde, liefde nodig. Maar waar is het huwelijk? Wie praat dan meer over het huwelijk? Zo, dus hebben we alleen liefde nodig? Werkelijk? Nee, vandaag zien we het. Het is fout. Waarom is het fout om alleen liefde te hebben? Zo, liefde zonder huwelijk creëert chaos. Tienerzwangerschap, AIDS, besmettingen, noem maar op. Zo, zonder de bescherming van het houden van seks binnen het huwelijk
kan seks altijd en overal bij iedereen zijn. Zo het huwelijk is het instrument eigenlijk dat het seksuele liefde beheert. Binnen het huwelijk kan je en mag je seks hebben. Altijd en overal. Een voorbeeld hier. Ja? Zo, liefde buiten een huwelijk is chaotisch. Het is als water zonder een dam. Het kan heel destructief zijn. Dat hebben we opgemerkt door de feiten. Wat dan? Huwelijk zonder liefde is droog en levenloos. Kijk maar. Zo, het is als een dam zonder water. Wat is dan de oplossing? We hebben beide nodig. Zowel liefde als huwelijk. Omdat ze van elkaar complementeren. Ja, de doelen en doeleinden zijn complementeren van elkaar. Ze kunnen zonder elkaar niet. Huwelijk is publiekelijk. Ja, het bouwt en geeft een cultuur door die reinheid en trouwheid eert en beschermt. Echtelijke liefde is de emotionele lijm die een man en vrouw voor altijd aan elkaar bindt. We gebruiken hier het woord voor altijd. Niet tot de dood ons scheidt. Voor altijd, zelf na de dood. Want bij andere sessies zullen we zien dat de echtelijke liefde, een seksuele relatie, en dat intieme relatie is niet alleen stoffelijk. Want wij mensen zijn opgebouwd uit geest en lichaam. Maar zolang je seks hebt, deel je elkaar emoties, deel je elkaar spirituele aspecten. Ja, je goede daden, je slechte daden. Ja, je erf van elkaar. Dus als je goed voorbereid bent om je puurheid te behouden, dan ga je daar overdragen aan je partner. Dus denk even ver na, jongeren, mensen, lieve mensen. Als je eerder al zoveel keer een gebroken relaties of relaties hebt, vrije seks, dan is het destructief. Werkelijk. Zo, nogmaals. Wil je de liefde of huwelijk? Het antwoord is beide. Zo daarvoor wil ik dan bepaalde tips meegeven. Ja, om je puurheid te kunnen behouden. Of je seksuele reinheid. Want er zijn gevallen meestal dat de mannen tegen de meisjes gaan zeggen: I love you. Ik hou van je. Zo, wat moeten jullie zeggen dan? Vrouwen, dames, meisjes. Als dit gebeurt, dan moet je op die vraag dan een andere vraag stellen. Ja? Met namelijk, wil je trouwen? Wil je met me trouwen? Do you want to get married? Meeste jongens die niet ready zijn, gaan dan een ander antwoord geven. Als hij ja zegt, dan gaat u akkoord. Praat het dan over met beide ouders. Zowel van die man en van jou en van de uwe. En maak plannen voor het bruiloft en vooral wacht tot je getrouwd bent om seks te hebben, om een seksuele relatie te hebben. Als hij nog iets anders zegt, zoals: man, vertrouw je me niet? Of waarom ben je zo serieus? Dat zijn kenmerken dat hij andere motieven heeft. Hij wil alleen plezier zonder betaling. Zo, seks zonder de verbintenis van het huwelijk. Zo, alsjeblieft, doe het dan niet. Val niet ervoor. Ja? Zo, dit is een van de tips. En de volgende is, je kan jezelf ook deze pure love, gelofte voor jezelf. Ja? De liefde tussen een man en een vrouw is een heilig geschenk van God.
Dus onze geslachtsorganen zijn eigenlijk heilig. Is heilig, omdat daardoor een nieuw leven naar voren brengt. Als dat die verkeerd gaat, is dan chaotisch en dan zien we en merken we op in de naties. Het wordt doorgevoerd in de naties. Want door twee mensen, seksuele relatie, komt er een gezin. Door een gezin komt er een maatschappij. Maatschappij komt er verschillende landen. Ja, zo nogmaals, je kan deze gelofte voor jezelf houden als een tip. De liefde tussen een man en een vrouw is heilig, geschenk van God. Die moet gekoesterd en vereerd worden. Voor het bouwen van een goed karakter. Je hebt je moreel. Je kent jezelf wie je bent. Je bent een kind van God en vooral je bent een kind van je ouders. Die door liefdevol dat je bent geboren. Ja, zo een liefdevolle familie, een gezonde samenleving, een welvarende natie en een wereld van vrede voor de toekomstige generaties. Daarom beloof ik vanaf deze dag dat ik mijn puurheid zal blijven behouden tot het huwelijk. Als de beste manier om voor te bereiden op het huwelijk. Zo, dit zijn een paar tips die we hebben door deze sessies. Zo, dank u wel voor